Mijn naam is Gustav Bos en ik werk als onderzoeker en docent bij de afdeling Metamedica van het VUMC. En daar werk ik voor de leerstoel Participatie en Diversiteit van Tineke Abma. En ik doe vooral onderzoek rondom ontmoetingen tussen mensen met en zonder verstandelijke beperking. Ik ben met name geïnteresseerd in wat we kunnen doen om de ontmoetingsruimte tussen mensen met een ernstige verstandelijke beperking en mensen die voor hen belangrijk zijn of zouden kunnen zijn om die te vergroten. En ik was wel heel erg geïnteresseerd om hier vandaag bij aanwezig te zijn, omdat het vandaag ook gaat over een niet-verbaal middel om met elkaar kennis te maken. En dat, omdat ik met mensen met een ernstige verstandelijke beperking te maken heb in mijn onderzoek, gaat het eigenlijk altijd over niet-verbale middelen. En wat ik heel erg meeneem uit wat er vandaag gebeurde, is dat Sophie, de onderzoeker, helemaal op een nieuwe manier leerde kijken naar waar ze eigenlijk mee bezig was geweest. Dat zo'n bijeenkomst met een heleboel mensen rondom haar tekeningen daartoe heeft geleid van hey, mijn vraag wordt eigenlijk helemaal anders. Een vraag waarvandaan ik onderzoek heb gedaan. En wat ik echt fascinerend vond, is dat die verschillende mensen met verschillende achtergronden zoveel moois inbrengen. Sociale designers. En dat je met elkaar rondom de tekeningen dan echt vooral kennis maakt met elkaar. En dat je eigenlijk heel graag kennis wil leren maken met de mensen die tekeningen hebben gemaakt. Maar dat ook gewoon het proces zelf al heel veel moois met zich meebrengt. Thank you.